als je het wilt bereiken, zul je moeten doorzetten. De meeste dingen gaan namelijk niet over één nacht ijs. Je zult er tijd aan moeten besteden. En dat brengt me bij de laatste letter van het effectprogramma, de T. De T staat voor tijd, time. Want ik kan het je allemaal uitleggen. Je kan het allemaal begrijpen. Maar je moet het ook allemaal doen. En dat kost tijd. Gun jezelf die tijd. Gun jezelf de ontwikkeling van de prefrontale hersenschors en al die executieve vaardigheden die erbij horen. Zodat je succesvol kan zijn volgens de nieuwe definitie. Volgens de zes G's. Gezond, gelukkig, geslaagd, gezin, geld en gearrangeerd. Bijdragen aan de maatschappij. Soms, als ik een doel wil bereiken en het duurt wat lang, dan denk ik terug aan de reizen die ik gemaakt heb. Ik heb heel veel gereisd en heel low budget, kan je wel zeggen. En als ik dan ergens was en het weer was slecht en de mensen waren onaardig en het was al donker en ik had nog geen slaapplaats, dan nam ik me altijd voor de ene voet voor de andere te zetten. Zo simpel. Gewoon de ene voet voor de andere. Totdat ik mijn doel bereikt had. En soms moest ik dat doel een beetje wijzigen. Hou je dat voor? Je moet je inzetten om je doelen te bereiken. Dat is een open deur die we allemaal snappen. Maar we moeten er ook naar leven. En je zult merken, als je op pad bent naar je doel, dat je soms negatieve gevoelens hebt. Weerstand. Dat je denkt, nou is het wel klaar. Nu geef ik toch toe aan die dingen waar ik niet aan toe moet geven. Nu val ik toch in die kuilen waar ik eigenlijk omheen moet lopen. Zie dat als een signaal. Want die negatieve gevoelens zijn eigenlijk een alarmklok dat je je prefrontale hersenschors wat harder moet inzetten. Die negatieve gevoelens zijn eigenlijk een conflict tussen korte termijn fijn, ik wil dit nu, maar dat belemmert mijn lange termijn doel, en je lange termijn fijn. Ik moet dit nu laten om mijn lange termijn doel te bereiken. Denk dus aan die negatieve gevoelens als een alarmklok. Het zal je helpen om vol te houden te doen wat je moet doen.